300 dagen wachten op een afspraak in het ziekenhuis. Bij Zorgzaam is dat aan de hand. Ja, dat is gewoon schandalig. Punt. En verder in het Zeeuwse nieuws. Zeeland doet een proef met een slimme stuw. En het Klinkse bos beleeft zijn wedergeboorte. Goedenavond. Dat je niet altijd meteen terecht kan in het ziekenhuis voor een operatie, dat is natuurlijk niet zo gek. Maar de wachttijd in Zeeland voor een ingreep of een gesprek kan echt fors oplopen tot meer dan 40 weken. Op straat in Goes vinden ze daar wel wat van. Nou ja, die zijn best wel lang eigenlijk. Ik heb eigenlijk nooit heel lang moeten wachten. Nou, daar heb ik geen problemen mee. Nee. Komt omdat er personeelstekort is. Maar wel ruim van tevoren moet je een afspraak maken. De laatste cijfers soms wel tot 300 dagen wachten voordat je ergens terecht kan. Ja, dat is gewoon schandalig. Punt. Alle ziekenhuizen in Nederland moeten hun wachttijden voor een behandeling of een gesprek op de polykliniek regelmatig doorgeven aan de Nederlandse Zorgautoriteit. Die maakt dan vervolgens op basis van die gegevens een lijst per specialisme en per ziekenhuis. Daaruit blijkt dat de wachttijden voor sommige specialismen in Zeeland behoorlijk kan oplopen. Het langste moet je wachten als je iets aan je ogen hebt en in Terneuzen wil worden geholpen. De wachttijd voor de polykliniek van oogheelkunde van Zorgzaam is 300 dagen. Op de tweede plaats het ADAZ. In Vlissingen en in Goes moeten mensen met maag-, darm- en leverziekten 150 dagen wachten voor een bezoek aan de polykliniek. En op plaats 3 opnieuw het ADAZ. Het duurt daar 94 dagen voordat een vrouw terecht kan voor een incontinentiebehandeling. Verslaggever Marieke Kerklaan is hier. Ja, 300 dagen dus als je voor je ogen terecht wil in de polykliniek van Zorgzaam. Hoe kan dat? Een tekort aan oogartsen, dat is eigenlijk de simpele verklaring. Een woordvoerder van Zorgzaam heeft overigens wel gezegd dat daaraan gewerkt wordt. En dat als je nu eenmaal in beeld bent voor een behandeling, dat die wachttijd is teruggelopen naar 60 dagen. Nou is er natuurlijk wel met het ziekenhuis sowieso wat aan de hand. Mensen maken zich zorgen over überhaupt de toekomst van Zorgzaam. Klopt, er zijn veel zorgen. Dat bleek ook deze week. Er zijn 3 verschillende bijeenkomsten geweest bij de 3 verschillende gemeenteraden waar Zorgzaam heeft gesproken over die toekomst. Er is sprake van bezuinigingen, personeelstekorten. De vraag is van ja, wat gaat er gebeuren? Gaat er meer samengewerkt worden met het ADRZ? Komt er een andere inrichting van het ziekenhuis? Ja, dat zijn allemaal zaken inderdaad die op dit moment bij Zorgzaam spelen. Ja, en eerlijk is eerlijk, ook het ziekenhuis kan het natuurlijk niet zomaar een blik met specialisten opentrekken. Nee. Dan even naar het andere ziekenhuis. Ook daar lange wachttijden. Hè? Bij het ADAZ 150 dagen bij de maag-lever-darmpolie. Hoe komt dat? Ja, ook daardoor een tekort aan specialisten. Woordvoerder daar zei van als een specialist met pensioen gaat, dan komt er een vacature en dan duurt het gewoon heel erg lang voordat er überhaupt reacties op komen. Zeker als er ook sprake is van een landelijk tekort, hè, wat bijvoorbeeld het geval is bij neurologen. Ja, die kunnen dan kiezen waar ze aan het werk gaan en dan staat eerlijk is eerlijk Zeeland niet altijd bovenaan. Zo simpel is het ook gewoon. De woordvoerder van het ADAZ wilde overigens nog wel een nuance aanbrengen. Die zegt van ja, 150 dagen, dat wil natuurlijk niet zeggen dat elke Zeeuw 150 dagen moet wachten voordat hij aan de beurt is. En als er sprake is van spoed, dan kan dat natuurlijk altijd tussendoor. Het gaat om een gemiddelde. Ja, dit is nu natuurlijk een momentopname. Als we naar de toekomst kijken, verwacht jij dat dit probleem minder wordt of erger? Ja, ik verwacht eerlijk gezegd erger. Wat bijvoorbeeld deze week ook naar buiten kwam, is dat het ADRZ 2 jaar is bezig geweest om een nieuwe kinderneuroloog te vinden. Dus is 2 jaar op zoek naar geweest. Ja, die zoektocht hebben ze opgegeven. Wat ze gezegd hebben van is, als er nu kinderen komen met neurologische problemen, ja, de kans is toch wel vrij groot dat die dus naar Rotterdam moeten. Ik verwacht eerlijk gezegd dat die keuzes alleen nog maar scherper worden. Er ligt bijvoorbeeld ook een landelijk plan om die verschillende operaties beter te verdelen over de ziekenhuizen. Het idee daarachter is van dichtbij wat kan en verder weg wat moet. Dat gebeurt nu al, maar ik verwacht dat daar nog veel scherpere keuzes komen, omdat die tekorten van de specialisten gewoon niet minder gaan worden. Dus ik denk dat zij Zeeuwen er gewoon rekening mee moeten houden dat we voor meer operaties, zeker voor de ingewikkeldere, verder weg moeten. Dus naar Gent, naar Rotterdam. Marieke, dank je wel. Het oude terrein van fosforfabriek Termfos in Vlissingen-Oost is waarschijnlijk ook in beeld als locatie voor 2 nieuwe kerncentrales. De gemeente Vlissingen verwacht dat dat mogelijk volgende maand door de minister bekendgemaakt zal worden, als er ook meer duidelijk wordt over de plannen van de 2 mogelijke bouwers van de kerncentrales.
De Zeeuwse SGP-fractie heeft statenvragen gesteld over het ongeluk in de Vlakentunnel en de lange files van gisteren als gevolg. Volgens de partij toont het aan hoe slecht Zeeland bereikbaar is en kwetsbaar als er een calamiteit zich voordoet. Het Klinkse bos dat 2 weken geleden voor een deel in de as werd gelegd, komt er heel anders uit te zien. Daarvoor heeft het Zeeuwse landschap honderden nieuwe bomen geplant. 850 stuks. En ongeveer een 10-tal verschillende inheemse soorten. Dus dat zijn soorten die we hier graag zien en die ook van nature hier thuis horen. Waren er al zoveel soorten hier? Nee, er waren maar 2 of 3 soorten. Dus wat dat betreft zal het er over een aantal jaren een stuk diverser uitzien. Het verschroeide hout trekt ook zeldzame dieren en paddenstoelen aan. Het bos wordt daarom een interessant onderzoeksgebied. We willen van de nood een deugd gaan maken om te zien wat we hiervan kunnen leren. Hoe verbrande bosbodems zich ontwikkelen, hoe het gaat met de vegetatie, de bomen en de struiken en met de dieren. Maar het gaat nog wel jaren duren voordat er hier weer een normaal bos staat. De oud-directeur van Museum Terra Maris en Deltapark Neeltje Jans, Bert van der Hoef, is overleden. Het Deltapark bouwde hij uit van een educatief centrum naar een attractiepark met meer dan 300.000 bezoekers per jaar. In zijn tijd als directeur kwam hij meerdere malen in het nieuws. Zo brandde de ontvangsthal van het park af en kreeg hij te maken met dierenactivisten toen hij bruinvissen naar het park wilde halen. Bert van der Hoef is 71 jaar geworden. Zoetwater. De boeren schreeuwen erom deze dagen. Op veel plekken in de provincie is het zo droog dat boeren hun land gaan beregenen. Maar dan moet er natuurlijk wel zoet water zijn. En dat is steeds lastiger door de oprukkende verzilting van het grondwater. De provincie en het waterschap slaan de handen nu ineen en doen in grenspark Groot Saaftingen een proef met een zogenoemde zoete stuw. We weten natuurlijk allemaal dat het steeds droger wordt. We hebben te maken met lange droge periodes en dan ineens weer hevige wateroverlast. En in die periodes dat dat water er is, wil je het graag langer vasthouden. Om het te gebruiken in die periode dat het niet beschikbaar is. En deze manier van werken met die zoetwaterstuwen, die maakt het mogelijk om langer en meer profijt te hebben van het beschikbare zoetwater. Het systeem werkt simpel. Het water in de sloot bestaat uit verschillende lagen. En zout water is zwaarder dan zoet water. Bij een klassieke stuw loopt het zoete water over de stuw om afgevoerd te worden. Bij een zoetwaterstuw wordt er een tweede stuw voor de klassieke stuw geplaatst. Het eerste deel van de stuw houdt het zoete water vast en alleen het onderste zoute deel van het water wordt afgevoerd. Zo blijft er dus meer zoet water in de sloot beschikbaar. Volgens het waterschap heeft een zoetwaterstuw veel pluspunten ten opzichte van een klassieke stuw. De voordelen van de zoetwaterstuw is dat de regen die nu valt beter in onze sloten bewaard kan blijven. Dat betekent dat het water dus van betere kwaliteit is, zoeter. Dus de voordelen zijn dus voor de landbouw, voor irrigatietoepassingen en dat soort zaken. Maar ook een constantere waterkwaliteit, wat weer ten goede komt aan de natuur. De provincie Zeeland is om meerdere redenen ook nauw betrokken bij deze proef. Zo'n zoetwaterstuw is gewoon ontzettend belangrijk voor met name de landbouw ook in dit gebied. Hè. Die is toch ook wel heel afhankelijk van zoet water. En dit heeft natuurlijk ook een goed effect ook voor de natuur. Want er is niet alleen landbouw in dit gebied, maar ook natuur. En die heeft daar ook gewoon heel veel voordeel van, voldoende zoet water. De biodiversiteit neemt er echt mee toe. Dus het mes snijdt aan alle kanten. De komende maanden wordt de zoetwaterstuw geplaatst en het is de bedoeling dat de proef dit najaar start. Het project duurt 3 jaar om betrouwbare resultaten te kunnen zien. Dat is afhankelijk van neerslag en andere omstandigheden. Dus vandaar dat we een lange periode hebben uitgetrokken om te gaan kijken wat de zoete stuw doet voor het watersysteem. Het is ook voor het eerst dat er in Nederland een zoetwaterstuw op deze schaal wordt toegepast in de natuur. Een zoete stuw is alleen nog maar kleinschalig toegepast, zoals wij deze nu gaan bouwen. Dus dit is de eerste keer in een groot watersysteem waarin de zoete stuw dus getest gaat worden. Wij verwachten ook vanuit de kustprovincies, maar eigenlijk vanuit heel Nederland toch wel aandacht hiervoor. Van hoe gaat dit werken? Want dit kun je natuurlijk overal kopiëren. Als de proef slaagt en de resultaten zijn positief, dan krijgt het volgens Van Gorsel zeer zeker een vervolg. Dit speelt natuurlijk in heel de provincie Zeeland. Dus als dit hier goed werkt, dan kunnen we dat uitrollen over heel ons werkgebied. Straks in deze uitzending kan onze verslaggever Simone de horeca een beetje verlichting brengen op de drukke terrassen met dit stralende weer. Maar eerst ander nieuws van vandaag.
Bouwverkeer naar vakantiepark Waterpark Veersemeer gaat over de nieuwe Kraaijerse dijk rijden aan de oostkant van Leeuwendorp. Dat heeft de gemeenteraad van Borselen besloten. Tegen het voornemen was veel protest van omwonenden. En daarom heeft de gemeente besloten de overlast zoveel als mogelijk te beperken. Geen vrachtauto's 's avonds en in het weekend. En ook wil de raad extra maatregelen voor de verkeersveiligheid rondom het dorp. Zanger Marijn Geluk uit Sint-Philipsland en zijn Queen Tribute Band Crazy Little Things mag in september optreden in Montreux tijdens de Freddy Celebration Days. Het is de eerste keer dat een Nederlandse band op het podium van het festival staat. De zanger laat weten door het dolle heen te zijn. Kijk, nu zijn er nog mooie tulpen te zien, maar over een paar tellen is daar weinig meer van over. Het koppen van de tulpen, zoals hier op de Rolandse dijk bij Oud-Vossemeer, ziet er natuurlijk een beetje verdrietig uit. Maar het zorgt ervoor dat de groeisappen niet naar de bloem gaan, maar naar de bol. En dat is dan uiteindelijk weer goed voor de verkoop van de bollen. Het is vandaag Nationale Pannenkoekendag. En om de pannenkoekenbakkers een beetje te ontzorgen met de flinke drukte op de terrassen met dit mooie weer, hielp verslaggever Simone Gideonsen een handje mee bij Pannenkoekenmolen in Burghaamstede. Dan gaan we nu vragen of alles nog smaakt. Smaakt alles nog goed bij Ine? Ja. Alles goed? Ja. Dan kun je hier één lege bord meenemen. Ja. Vorken links en de mes rechts. En je moet ook wel een woordje Duits kunnen. Ja, zeker. Wat is pannenkoek in het Ja, Duits? pannenkoeken. Pannenkoek. Ja. Oké, daar moet ik even op oefenen. Ja, zeker. Bakken. Ik heb het idee dat ik een pannenkoek moet bakken. Ja, dat denk ik ook. Kijk eens aan. Ja, een mutsje En moet het ook. mutsje, ja. Kijk, nu hoor je erbij. Ja, een beetje netjes, zeg maar, een beetje trapsgewijs. Juist. Ja? Dan mag je een beetje verdelen. Dan doe ik hem. Gaat het goed? Ja hoor, ga je dan. Woe. Kijk. Ja, voorzichtig erop. Nou. Kijk. Hey, voilà. Ik moet hem natuurlijk ook even proeven. Wat mij betreft ben ik aangenomen. Het was vandaag opnieuw uitermate zonnig weer met hoge temperaturen voor de tijd van het jaar. Het hele weekend is het trouwens ook nog veel zon. Het blijft dan ook droog. Wel wordt het flink koeler dan vandaag. En dat is eigenlijk ook het beeld voor na het weekend. Tot zover. Zeeland nu voor vandaag. Het laatste Zeeuwse nieuws dat vind je natuurlijk altijd online in onze app en ook op omroepzeeland.nl. Ik wens u voor nu een heel mooie vrijdagavond, een heel goed weekend en heel graag tot morgen.